In deze aflevering ga je leren om Rhenofliesbehang stap voor stap aan te brengen. Ik ga je alle stappen laten zien en wat je moet doen om Rhenofliesbehang mooi aan te brengen. En ik vertel je wat de valkuilen zijn tijdens het aanbrengen van Rhenoflies, zodat jij deze fouten niet hoeft te maken. Na het kijken van de hele aflevering weet jij exact hoe je Rhenoflies kunt aanbrengen. Dus blijf zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Soudal. Soudal, de beste kitten voor de schilder. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens en via mijn kanaal ontvang je hele leuke schildertips zodat jij als doe-het-zelver het zelf kan schilderen. Dus ben je nog geen abonnee en wil je geen fouten maken? Abonneer hieronder op mijn kanaal en druk even op dat belletje zodat je geen schildertip hoeft te missen. Ik ga vandaag deze gipsplaten behangen met Rhenofliesbehang en ik ga jou daar laten zien hoe jij dat kunt oplossen en hoe jij zelf tot een mooi resultaat kunt komen. Nou, de platen zijn al mooi glad geworden en wat bijgewerkt. In de vorige aflevering heb ik je laten zien dat hier nog behang op zit. En misschien heb jij nog behang op jouw gipsplaten en moet je dat eerst verwijderen. Nou, daar wil ik je in ieder geval even zeggen dat je hierboven in de YouTube kaart vind je een filmpje waarin ik je laat zien hoe je dat behang beter af kunt halen van gipsplaten. En ook hieronder in de beschrijving vind je een linkje naar dat filmpje toe. Ga dat eerst bekijken, want anders kun je niet die gipsplaten zomaar gaan plakken als daar nog behang op zit. Ik heb dus het oude behang verwijderd en daarna grof geschuurd om alle oneffenheden eruit te halen. En dan vervolgens nog eens een keer met fijne schuurpapier P220 heb ik de wanden netjes nog afgeschuurd. Toen ik dat had gedaan, heb ik de reparatieplekken allemaal bijgerepareerd en vervolgens dat weer afgeschuurd en daarna voorgestreken. En daarom zitten we nu op deze laag. Voor mij is dit voldoende omdat er nu glasvezelbehang op aangebracht gaat worden. Ik heb de nodige werkzaamheden eraan gedaan om hem wat mooi gladder uit te werken, zodat je de ondergrond zo min mogelijk hoeft te zien. Maar waarschijnlijk als je hem al goed had geschuurd, dat je al best wel al een heel eind kunt komen. Omdat een glasvezel wat sterker is en je trekt hem toch wel wat aardig glad. Maar ik wil niet dat risico nemen dat je toch nog aan de ondergrond er doorheen gaat zien. Dus vandaar dat ik er wat meer werkzaamheden aan heb gedaan, zodat het mooi glad wordt. En voor jou is het ook heel belangrijk dat je even de tijd erin steekt. Want als het eenmaal erop zit en je hebt de glasvezel goed op aangebracht, dan trekt hij zich eigenlijk helemaal strak over je ondergrond. En als er dan nog dingen onder zitten, dan ga je dat zien. En dat is jammer van je werk wat je dan aan hebt gedaan. En het is best wel lastig om dat daarna weer te moeten herstellen. Nou, mocht je je afvragen, moet ik dan die gipsplaten helemaal voorstrijken zoals ik dat bij gewone muren doe, met voorstrijk voor zuigende ondergronden? Ik heb dat in dit geval dus wel gedaan, zodat alle losse stof wat er eventueel op zit, eraf is. Maar dat is aan jou. Ik zelf geef daar even de voorkeur aan en dan zit dat ook gewoon mooi vast. En heb je een goede ondergrond om daarop verder je Rhenofliesbehang op aan te brengen. Nou, vandaag ga ik je laten zien hoe je die wand mooi kunt behangen met Rhenofliesbehang. En ik ga je stap voor stap daar de dingetjes in laten zien hoe je tot een mooi eindresultaat kunt komen. En met name die hele kleine puntjes waar je echt even op moet letten, zodat je werk eigenlijk nog mooier wordt, ga ik je vandaag tonen. Ben je nog geen abonnee? Abonneer dan even door op het gele icoontje te klikken of hieronder op de rode knop. En we gaan snel van start. Nou, we gaan het behang aanbrengen en je kunt even twee manieren gebruiken. Je kunt een waterbak gebruiken. Ik heb mijn waterbak al klaargezet. Maar wellicht heb jij geen waterbak en wil je eigenlijk op de traditionele manier plakken. Dus dat je de muur inlijmt en dan de glasvezel erop aan gaat brengen. Nou, dat maakt niet zo heel veel uit. Wat ik je vandaag gewoon meer wil laten zien is de techniek erachter. Van hoe breng je hem aan? Waar moet je even op letten als je kleine stukjes hebt? Of waar moet je op letten bij het meten? Dus dat ga ik je vandaag gewoon wat meer laten zien. Maar wil je wel wat meer weten over die waterbak en die watervezel, dan heb ik even voor jou hierboven in de YouTube kaart, daar heb ik een linkje neergezet. En ook in de beschrijving waar ik een filmpje heb gemaakt hoe dat in elkaar zit. Dus als je straks nog even tijd hebt, kun je die nog even bekijken. En dan weet je
of je een keuze maakt voor een waterbakvezel of dat je het even op de traditionele manier gaat plakken. Maar de techniek erachter van het aanbrengen ga ik je gewoon vandaag even laten zien. Nou, als eerste is het belangrijk dat je even een waterpaslijn maakt en dat je die even meet op een meter breed. Normaal gesproken is je baan dus gewoon een meter breed met je glasvezel. In dit geval wil ik hier door de hoek heen plakken, een klein stukje. Maar omdat dit maar een klein stukje muur is, wil ik eigenlijk dat gelijk mee gaan plakken. Anders moet ik straks een heel klein strookje erin maken. Dus ik maak hem gelijk mee. Als je nou hier een meter opmeet, dan doe je even dat stukje nog mee. Dus dat gaat eraf. En ik doe er misschien nog even een halve of 2 centimeter erachter. Dus uiteindelijk heb ik nu een baan gemaakt. Hier een lijn gemaakt die op 97 centimeter zit. En dan heb je in ieder geval voldoende ruimte om daar de laatste hoek goed aan te brengen. Hier ga ik straks dus door de hoek heen, dit stukje. En dan precies tot aan deze lijn. En dan heb ik dit mooi doorgeplakt, dat je dit goed dicht hebt. En dan ga ik straks hier stoppen. Dus dan stop ik precies hier. Ik laat het behang nog even wel iets door de hoek heen lopen. Maar ik snij hem hier af, zodat ik dit overhoud. En dan laat ik het behang een klein stukje hier zo door de hoek heen gaan. En dan plak ik straks een nieuwe baan daarop. Maar dan hoef ik niet een baan zo te gaan plakken, maar kan ik mooi een rechte baan in maken. En omdat hier toch al naden in zitten, kan ik die naad door laten lopen. En dan zet ik hem hier precies op aan en daarop aan. Als je een waterpaslijn gaat aanmaken, dan heb ik hier dus tot 97 gemeten. Maar je kunt ook zeggen, hey, ik meet hem daarboven. Dan zet ik daar het lijntje op en dan ga ik van daar naar beneden die waterpaslijn maken. Maar ik geef zelf altijd even liever de voorkeur aan om dat een beetje op ooghoogte te doen. Daar je lijn te tekenen en dan daar naar boven te gaan en dan vervolgens weer naar beneden te gaan. Mocht dat toch op een of andere bizarre manier, als je dan boven start en je komt daar beneden toch iets schuin uit, dan heb je in ieder geval nu daar veel minder last van, omdat je vanuit het midden al gestart bent en dan zal dat veel minder gaan uitwijken. Dus daar zijn van die kleine dingen waar je even op kunt letten. Ik ga nu de Rhenofleece behang aanbrengen en dan ga ik je gewoon laten zien hoe dat een beetje gaat. Maar voordat je dat gaat doen, zorg dat je even met een spatel, een grote brede spatel, toch nog even je muren even heel licht zo naloopt. Want het kan zijn dat je met het voorstrijk, wanneer je de voorstrijk hebt aangebracht, dat er misschien nog een zandkorrel achter is gebleven. En zeker met Rhenofleece behang, dan kun je die kleine dingetjes er misschien net doorheen zien. En dat is jammer. Dus loop hem even goed na en dan kun je jezelf zekeren dat alles er netjes klaar staat om het behang aan te brengen. Nou, ik heb nu alles ervan afgehaald. Ik heb hiervoor een spatel nog nodig om het behang straks op aan te brengen. Dan heb ik ook nog een kleintje om eventueel de hardere stukjes even goed door te lopen. En een mesje. Nou, ik heb nu alle spulletjes bij elkaar. Ik ga nu de eerste baan aanbrengen. En die breng je zoveel mogelijk aan op die waterpaslijn. Zet hem gewoon erop. En dan kun je straks de volgende baan daarop aansluiten. Heb je wel eens met zo'n waterbak gewerkt? Laat het mij weten in de reacties wat jij ervan vond. Nou, ik ga de baan aanbrengen en ik probeer dus zoveel mogelijk op de lijn aan te houden. Deze kant, de linkerkant van mij bij de deur, die hou ik zoveel mogelijk los. En dan probeer ik deze daarop aan te brengen. Niet te ver door de hoek bovenin, want je hebt maar een klein stukje. Zo. Even onder een beetje losmaken en dan langzaam naar je lijn laten glijden.
En dan kun je hem onderin even een beetje aantrekken en dan kun je hem wat strakker trekken. En breng je hem even naar je lijn toe. Nou, en als je dat hebt gedaan, dan druk je even vanuit het midden naar de andere kant toe. Hou je bovenin nog steeds los. Kijk, en nou zit hier dus even niet helemaal goed, dus haal je hem even iets los. Dit breng je mooi recht en dan kun je daar de rest gewoon doorzetten. Hou zoveel mogelijk één kant open en werk altijd naar een hoek toe. Daardoor voorkom je dat je bubbels erin krijgt. Ik heb nu een overlapping hier bovenin, een klein beetje dus door de hoek heen en deze ook door de hoek heen. Nou, dat laatste stuk halen we even de achterkant even los. Kijk, kun je zo uit elkaar halen. En gaan we deze ook weer op die lijn aanbrengen. En als dat er goed op zit, dan ga je dit langzaam naar die andere hoek onderin brengen. Hier zit een stopcontact, dus ik kan niet veel verder. Dus dan ga ik eerst even dat stukje uitsnijden. Doe altijd voorzichtig, maar probeer even rustig. Je hoeft niet hard te drukken. Iets los te snijden om de spanning eruit te halen. Ik werk altijd met de stroom erop. Na 20 jaar ervaring is dit wat ik gewend ben. Daarnaast kan ik niet steeds de stroom eraf halen, terwijl de klant wellicht op dezelfde groep zijn werk aan het doen is. Maar jij bent zelf wijs genoeg om te besluiten of het veilig genoeg is voor jou of dat je de stroom eraf wilt halen. Nu brengen we hem even helemaal naar beneden toe, tot aan de hoek. Even met de hand erin duwen, niet met je spatel, anders kun je misschien inscheuren. Dus even licht met de hand. En dan kun je de rest met de spatel doen. Het laatste stukje moet je even lostrekken. Want deze moet je even gewoon rechtdoor doorsnijden. Ik ga deze gebruiken en hier zie je dat die hoek iets kleiner is. En met deze hoek ga ik dat laatste stukje daarbovenin afsnijden. Nou, we zien hier dat randje. Om te voorkomen dat dit hier elke keer los gaat en dat je daarachter blijft haken, ga ik hem even mooi afschuren en dan schuur ik hem in die naad erin en dan kunnen we die naad later afkitten. Ik gebruik bij het schuren P150. Nou, ik heb de naad helemaal even mooi afgeschuurd, zodat het behang ook echt op die rand blijft. En deze naad is nu wat opener. En die gaan we straks gewoon afkitten. Ik ga je straks laten zien hoe je dit kunt doen. Maar wat je hier kunt zien is dat er al eerder het behang tot over het kozijn is geplakt. En daar krijg je dat natuurlijk niet heel mooi strak. Dus vandaar dat ik dit liever even mooi schoonmaak. En dan kun je die later afkitten. Ik ga nu de tweede baan op aanbrengen. En die tweede baan die brengen we eigenlijk stotend op elkaar. Dus dan komt die eigenlijk zo op elkaar. En niet overlappend. Want dat is niet mooi. Dat ga je echt zien.
Terwijl het is zo'n fijne vezel, die kun je rustig op elkaar, zo tegen elkaar zetten. En dan zul je ook zien dat je die naden gewoon eigenlijk niet meer terug gaat zien. Dus dat ga ik nu eerst doen. En daarna ga ik je nog wat tips geven waar je op moet letten bij de kleine dingetjes. Zodat je eigenlijk het hele plaatje gewoon mooi strak erin krijgt. Wat je natuurlijk ook kunt doen als je nog niet zo ervaren bent, is het behang toch over elkaar heen plakken en dan dubbel doorsnijden. In de beschrijving vind je linkjes naar een andere aflevering hoe je dubbel door kunt snijden. Ik ga de laatste baan plakken. Ik ga eerst even dit stuk plakken en dan ga ik je zo direct even laten zien hier om de vensterbank hoe je dat kunt doen. Ik heb hiervoor een baan gemaakt die de breedte is van dit gedeelte plus een paar centimeter natuurlijk wat groter. Dus dit is in totaal voor mij 36 en die ga ik aanmaken. En het andere deel die gebruik ik weer voor een andere gedeelte van de muur of wat dan ook. Heb jij toevallig ook nog een raam waar je omheen moet behangen? Dan heb ik in de beschrijving nog een hele aflevering waar ik je stap voor stap leer hoe je dat kunt doen. De hele aflevering kan je vinden in de beschrijving bij de aanbevolen filmpjes. En vind je de tips waardevol? Gun mij dan zoveel mogelijk blauwe duimpjes, zodat ik meer filmpjes kan blijven uploaden voor jou. Dus gun jezelf meer filmpjes. Om deze naad even goed weg te werken, laat ik hem dus nu ook door de hoek heen. En dan druk ik hem even goed erin. Nou, hij is nu niet mooi recht, maar hij zit er nu onder. En als je dan toch nog net even de puntjes op die wil zetten, doe dan even met een blokje. Maak hem dan even wat mooier recht. En dit randje zal net voldoende zijn om hem af te dekken. En wil je toch nog wat ruimer zitten, omdat je toch hieronder zit, onder dit gedeelte, dan kun je misschien beter dan de wat bredere kant pakken. Dan heb je in ieder geval voldoende. Straks ga je een nieuwe baan gewoon hierop plakken. Precies in de hoek en dan kan je mooi daardoor zetten. Dit kan je misschien nog eventueel soms zien, maar wat ik nu ga doen om je dat even te laten zien, ik ga deze rand, dus de opstaande randje, even licht afschuren en dan laat je hem eigenlijk als het ware in elkaar doorlopen.
Het behang is inmiddels aangebracht en de volgende stap die we gaan doen is eigenlijk het aanbrengen van een acrylaatkit om de naden af te kitten. In dit geval hoef je de naden dus niet af te kitten met een beglazingskit, maar een acrylaatkit is voldoende. Het voordeel dat ik van deze vind is dat hij na 10 minuten droog is, maar een ander voordeel is dat de substantie die eruit komt vrij stevig is. En ik kan het je wel zeggen, maar eigenlijk zou je het een keer moeten uittesten zelf en dan weet je zelf hoe die verwerkt. Misschien dat ik in de toekomst even deze met een andere acrylaatkit ga testen om jou te laten zien wat er gebeurt na de droging. Maar als je dat wil zien, laat dan even hieronder in de comments een reactie achter dat je dat zou willen zien. En wellicht dat ik daar een filmpje over ga maken. Nou, voordat je de naden gaat afkitten, wil ik je even nog eerst zeggen dat je beter de plafondplinten en de plinten onderin, en als je een ander stuk hout nog hebt, dat je eerst dat naloopt en de dingen die kapot zijn dat eerst bijwerkt. En als je dat hebt gedaan en uitgeschuurd hebt, dan kun je beter daarna overstappen om te gaan afkitten. Dus niet eerst gaan afkitten en dan de reparaties gaan doen, want dan heb je grote kans dat je de kit kapot kan maken. Dus eerst zorgen dat je het behang aanbrengt, dan de reparaties hebt gedaan. En als je dat allemaal klaar hebt, dan kun je de naden gaan afkitten met een acrylaatkit. En dan kun je vervolgens de volgende stap gaan doen. Nou, ik ga je nu even nog de laatste dingen laten zien van de naden. Hoe je dat gewoon wegkit. En dat je dat gewoon eigenlijk je behang daarmee in zijn totaliteit heel mooi kan maken. En dan kun je de stappen die daarna moeten gebeuren met het schilderen, kun je eigenlijk van daaruit het nog mooier gaan maken. Nou, ik heb hier de plafondplint al helemaal netjes bijgewerkt en geschuurd. En we gaan deze naden nu afkitten, zowel hier langs als hier langs. En ook gaan we hier zo langs en dan gaan we deze naden aanpakken en daar onderin. Ik ben hier door de hoek heen gegaan en daarna heb ik een nieuwe baan hier gewoon op aangemaakt en dan is deze mooi dicht en dan ga ik deze ook nog afkitten. Nou, met een vochtige vinger kun je wat makkelijker door de hoek heen gaan en dan krijg je ook natuurlijk die randjes veel mooier en gladder. Ik ga je alleen nu wat meer uitleggen bij deze naad. Ik heb het tuitje hier wat schuin afgesneden, een klein beetje zo. En als je dus ziet dat dit de hoogste punt is en ik zal hem iets draaien, dan zou die punt hier doorlopen zo over het logo heen. En dat laat ik je even zien zodat je straks op afstand weet hoe dat puntje staat. Nou, als je dus dat puntje in de hoek zet, en ik heb hem juist bewust een beetje klein gehouden, zodat er eigenlijk niet te veel eruit komt, dan hoef je ook, en dit is natuurlijk een andere kitapparaat, daar zit olie in verwerkt, dus deze is al veel makkelijker. Maar ik moet dus zorgen dat ik niet te hard druk, want dan komt er te veel uit. Wil je nou ook zo'n kitapparaat kopen of de acrylaatkit? Dan vind je in de beschrijving linkjes naar bol.com. Als je het via die linkjes koopt, krijg ik een stukje commissie erover. Maar je kunt ook alle andere materialen via mij rechtstreeks inkopen, zoals vele anderen dat al doen. Daarmee heb je altijd verse producten tegen groothandelsprijs en bovenal sponsor je op die manier mijn YouTube kanaal, zodat ik nieuwe filmpjes kan blijven maken voor jou. Dus haal je voordeel eruit zoals anderen dat ook doen. Nou, ik ga dus dit gedeelte zo die punt erin zetten en dan zet ik er even goed in en dan probeer ik in die schuinte dat mee te trekken. Niet te hard drukken, echt heel rustig drukken en dan kun je hem eigenlijk heel snel door laten lopen. Ook hier zet ik hem even in de hoek en trek ik hem eigenlijk zo heel rustig mee. Ik maak mijn vinger wederom even vochtig aan een doekje en dan kan je eigenlijk er zo langs glijden. Leg je vinger zoveel mogelijk plat. Ik ga nu hier even wat extra doen, zo. En dan doe ik even zo.
Even wat platter. Stel je voor dat je echt van mening bent, is veel te dik, te veel en ik krijg dit nu niet meer mooi weg. Dan kan je je doekje inzetten. Ga je er even langs. En haal je het overtollige weg. En als het nodig is, doe je het nog een klein beetje. Dan weer je vinger er langs. En dan heb je hem gewoon weer mooi strak. Er blijven nog een paar naden over, zoals deze naden die ik je nog niet heb laten zien hoe je dat kunt afkitten. Daarom heb ik voor jou een hele mooie aflevering waarin ik je 10 verschillende soorten naden laat zien, hoe je dat kunt afkitten en leer je een paar handige trucjes. Klik het filmpje in het midden van het scherm aan om deze tips te leren en daarmee je schilderwerk afleveren zoals een profschilder dat doet. Abonneer meteen op mijn YouTube kanaal, zodat jij geen fouten hoeft te maken tijdens het klussen. En gun mij nog even een blauw duimpje en ik zie je snel in de aflevering hiernaast. Adios!